Ik word 103 eigenlijk. Verjaardag, hè. Op woensdag 4 juni kreeg mevrouw Roels Elias verjaardagsvisite van burgemeester Ilona Jensen van Haars. Ze mag dan hoogbejaard zijn, vervelen doet ze zich niet. Oh, maar ik kon niet naar een opvang een keer. Hè. Zaterdags en vrijdags naartoe. En dan gaan we wandelen naar school weer, dan gaan we naar het tuinhuis. En anders doen we daar binnen. Hè. En dan doen we daar wat spelletjes en zo. En gymnastiek doen we daar ook. En als er wat te doen is, dan gaan we er naartoe, koffie drinken en zo. Maar ik voeg mij wel overal bij, hoor. Dat wel. En dat avond is nou, zet ik mij neer en ga ik naar blokken kijken, hè. En dan naar de televisie. En als ik het beu zijn, dan hou ik hem in en dan ga ik naar mijn bed. Of het nou 8 uur is of 9 uur, dat kijk ik niet naar. Als ik zin heb om naar mijn bed te gaan, dan ga ik. Hulp heeft ze weinig nodig. Ze doet het liefst alles zelf. Ik kan eruit komen hoe laat dat ik wil, hè. Want ik kan mijn eigen offer helpen, dus dat scheelt wel. Dat doen ze niet natuurlijk, maar gewoon, dat ga ik allemaal zelf nog. En mijn kousen aandoen. Een hele zieke kousen aandoen. Uitdoen en aandoen, dat doe ik allemaal zelf, hoor. Ze hebben van mij niet veel last, dat moet ik zeggen. Gedurende haar leven heeft ze genoeg leuke dingen beleefd. Als ik 60 jaar was, dan ging ik leren zwemmen. Dat was ook wat, hoor. Maar daar hebben we even veel plezier gehad, maar ging zwemmen. Dan namen de vrouwtjes nog van vroeger, die ik ken natuurlijk. Dus, en dan na de tijd bleven we koffie drinken. Dus dat was altijd gezellig. En dat klank gedaan nog 20 jaar wel, gelukkig. Toch is het leven op deze hoge leeftijd best wel eenzaam. Ja, eigenlijk wel, hè. Want als ik daar woonde, had ik ook 4 dingen. Dan had ik Margriet en een krijger en Ann. En dat ploesken is altijd gebleven. En dan hebben we altijd ieder overhand koffie gedronken. Dat bij mij, dat bij krijger, dat bij Jan en dat bij Margriet. Maar ja, dat valt weg, hè. Mevrouw Roels ziet niet op tegen het einde. Nee, ik heb een mooie tijd gehad. En als mijn tijd is, komen ze mij wel al. Maar ik hoop nog een hele tijd te blijven. Hoor. Want ik heb het hier reusachtig naar mijn zin.